Nou, wat ik wel gaaf vond om te zien is, we hebben een social media actie gehad rondom de Wereld Alzheimerdag. Hou je nog van mij? En wat ik wel heel mooi vond om te zien is hoe snel dat zichzelf kan verspreiden op het internet. Dus we hadden gewoon een heel simpel filmpje gemaakt in een woonkamer van een bejaardentehuis. En dat lied wat gaat over Alzheimer, het verlies van een vrouw. Er is een man en zijn vrouw heeft zeg maar Alzheimer. Daar gaat het lied over. En dat lied heb ik gezongen in een bejaardentehuis. En daar hebben we een heel simpel filmpje van gemaakt. Gewoon. En het geluid ook heel eenvoudig opgenomen. Gewoon daar in die kamer. En ik zag op het internet dat dat zichzelf heel snel kon verspreiden. En dat vond ik wel heel mooi om te zien. Dat je zonder radio, zonder platenmaatschappijen, zonder alles erop en eraan. Het helpt allemaal mee. Het is allemaal heel belangrijk om te hebben. Hij staat hier naast me, dus nee, geitje. Maar dat is allemaal heel belangrijk om te hebben. Maar met social media, en als je iets maakt wat echt is en wat mensen raakt, dan kan het gewoon ook heel snel gaan. Dat vind ik wel heel tof om te zien. Dat was een beetje een schaduwkant of een andere kant die we ook hebben, denk ik. Wat serieuzere liedjes naast de vrolijke liedjes die je vooral ziet. Maar die je graag ook wat meer zou willen belichten? Dus de zwaardere kant of die andere kant? Ik vind die combinatie leuk. Dus ik vind het heel leuk om energiek en mensen op te zwepen en gave, lekker up-tempo liedjes uit te brengen. En daarnaast denk ik ook dat het een kracht is van ons team om liedjes te doen met meer inhoud en die mensen echt raken, zoals dat ene liedje. Zelf bijvoorbeeld vind ik het soms, het is best wel een balans zoeken tussen muziek en social media. Ik was laatst op een soort YouTube-conferentie en eigenlijk werd gezegd van ja, je moet mensen continu op de hoogte houden. En bijvoorbeeld, ik zou eigenlijk misschien wel een vlog moeten doen of zo. Dat zou wel leuk zijn. Maar aan de andere kant is dat ook een beetje een balans zoeken. Want ik vind het ook prettig om gewoon in mijn holletje te zitten, weet je wel. Niemand die me stoort. En dan gewoon hup, achter de piano en helemaal daarmee bezig te zijn. Dus dat is soms nog een zoektocht om een goede balans in te vinden.